Het koningsreppen in Burgum gaat om kransen. En Bart Helmholt wie de koning van Vliedendier. Hij verdiende dus sneurtejong zijn titel. Maar het zou net de jong van Bart Helmholt worden. Hier is het wanden in zijn eerste sprong. En die eindigt op 18,48 meter. Daar is Helmholt bepaald nog net tevreden over, maar reden van paniek is er echt nog net. Dat komt pas in de volgende sprong. Zijn laatste in de varronde van het koningsleppen. Het gaat absoluut net goed met Helmholt en hij komt op een afstand van 18 meter en 18 centimeter. En de witte koning van Vliedendier, dat prolongatie van de titel er dit jaar net in zit. Zijn lichaamstaal is meer als duidelijk. Ging Bart Helmholt dus naar de finale. Dit is One Galema in de voorronde. Klimt aardig in de stok, wiekt een beetje aan, maar springt toch een afstand van 18,83 meter. Is er zelfs net tevreden mee, maar kan op een stoeltje plak nemen om te zien wat de volgende man op de bad is. En dat is Tevens Hopma. Hier maakt zijn oor in. Klimt lekker in de stok. Even een beetje problemen daar in het midden, maar wordt keurig corrigeerd. Git wat skiën, maar dan toch een afstand van 18,94 meter. En staren gewoon rinnen de aantallen dus op. Dit is Jacobs Carrion. Een prachtige sprong van 19,27 meter. Op dat stuit de vierste sprong van de Joen. En hij is er hartstikke blied mee. Maar dan komt Isbrand Galema nog in actie. En heel starig gaat er naar het topje van de pols. Uitsprong is prima en daar verschijnt de vierste afstand van de Joen op de borden. 19,98 meter voor Isbrand Galema. Ja, en daar kun je echt hartstikke blied mee wezen. Daar zit het nog een keer bevestigen. Voor Isbrand Galema, 19,98 meter. Maar het is koningsleppen. De resultaten van de voorronde gaan net mee naar de finale. Dit is bij de junioren Jan Burghout. Gaat lekker omheeg en springt 18,9 meter. En hij is blied, want dat is een persoonlijk record. Het zou net een vierste afstand worden bij de junioren, want die komt op naam van deze man, Age Hulder. Een van de grote favorieten bij de junioren. Hij docht het nog wat beter als Sint-Jinstander en hij komt op een afstand van 18,30 meter. En hij is er blied mee, vingerkeven in de loft. Dit is Wiebe Auke Posma, onderwijs naar een persoonlijk record. Lekker in de pols, het publiek wordt enthousiast en daar komt een afstand op de klokken van 16 meter, 50 centimeter. Voor de tweede keer dit seizoen een persoonlijk record voor Wiebe Auke Posma, 16 meter, 50. Maar het zal je net genoeg wezen om prins te worden van het koningsleppen, want dit is Bobby Zwaagman, de grote favoriet. Met centimeter 23 pakt hij in de finale de titel. En dan komt ze in zo'n finale. Ja, dan weet je, het moet gewoon nog een keer gebeuren. Ja, klopt. Het moet nog een keer. En ja, zoals vanavond het ging, het wou. Ik ben er blij mee. Hij is blied en zij wordt ook blied. Helianne van der Wal. Ze verdienen het haar titel. Ze pakte vrienden hier ook al de titel van koninginne bij het koningsleppen. Dit is de laatste sprong in de finale. 15,30 meter komt er op de bodem. En dan weet Helianne van der Wal dat het clear is. Ze kan de lokweensje in ontvangst nemen en zij weet het beste voor het laatste bewarrie. Zij het. Ja, dat moest wel, hè. Dus we gaan weer op nul. Dus ja, geweldig. Dat ik vorig jaar in de finale het vierste. En ja, super. Bart Helmholt had de teleurstelling ondertussen verwerken en kan al glimlachend de zaak onzien hoe de zaken in de finale verrennen. Hier maar een sprong van Tevens Hopma. Hij zet in die finale een afstandel van 18,88 meter. De vraag is of dat genoeg is. Zien de resultaten op dat moment hoeft het net te min te wijzen. Maar het is wel te min. Hier is Jacobs Carrion. Sprong in de voorronde aan 19,27 meter en komt nu op 18,99 meter. Een prima afstand voor zelfs. Maar is het genoeg voor hem? Want er komt nog die One Galema in de oren. Bij de sprong in de finale gaat prima de stok in. Dan de afsprong. En ook die is goed. En One Galema zet een afstandel van 19,67 meter. En hij werd ermee de koning van het Leppen 2013 in Burgum. En traditioneel maar de drie kampioenen dan nog één keer oer met de Friese vlaggen en top. En One Galema, hij weet dat hij een van de belangrijke titels pakt had. Hartstikke leuk om te winnen, joh. Ja, dat blijf je net zo vaak als het koning was in het veel hebben. Dus, het kan iets snijden wat meer kansen voor in zijn jaar, maar wat veel hebben, hebben we een kans. En, het is misschien net de topwedstrijd en net de topafstand. En ik net iets de vierste afstand van de dag. Maar ja, je begint weer op nul in die finale. En dan ben je het en dan ben je een koning. Ja, schitterend, joh. Ja, daar doe je het voor. En straks hebben we de reguliere prijsuitreiking bij de top.